Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultura TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is woensdag 13 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Wateroverlast leidt tot politieke verwijten in de DNA. De zware wateroverlast in verschillende delen van Suriname heeft geleid tot felle debatten in de DNA. Terwijl woningen en landbouwgronden onder water staan, wijzen coalitie- en oppositieleider elkaar aan als verantwoordelijken voor het vallende waterbeheer. Getroffen burgers wachten intussen op concrete maatregelen. Kaimannen zoeken op dit ogenblik vissen in mensen hun huizen, zei VHP-fractieleider Assis Kayadin tijdens het debat, waarmee hij de ernst van de situatie in overstroomde woongebieden benadrukte. Volgens Kayadin ontbreekt het aan structureel beleid rond ontwatering en onderhoud van waterwegen. Hij stelde dat er geen duidelijk regeringsplan is om herhaling van de overstromingen te voorkomen. Personeelstekort en brain drain centraal in overleg AZ en ministerie. De Raad van Commissarissen van het Academische Ziekenhuis Paramaribo heeft op maandag 11 mei 2026 een strategisch overleg gevoerd met de minister van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid, André Misikaba. Ook de directie van het ministerie was bij de bespreking aanwezig. Tijdens het onderhoud gaf de RVC een uitgebreide strategische briefing over actuele knelpunten binnen het ziekenhuis. Daarbij kwamen zowel organisatorische als structurele uitdagingen in de zorgsector aan de bod. De Raad presenteerde daarnaast meerdere adviezen om de zorg in Suriname te versterken. Een belangrijk punt van zorg is het toenemende tekort aan medisch personeel. Volgens de FVC leidt de voortdurende uitstroom van artsen, specialisten en verpleegkundigen, de zogenoemde brain tot ernstige druk op de continuïteit en kwaliteit van de zorgverlening. Robert Lewandowski bereikt akkoord en gaat spoedig contract tekenen. Robert Lewandowski gaat niet naar FC Porto. Volgens Poolse media staat de spits van FC Barcelona voor een transfer naar Al-Hilal, dat hem een mega salaris aanbiedt. Dinsdag maakte Sky Sports bekend dat Francesco Fariol Lewandowski graag hebben wil. De Pool gaat namelijk na dit seizoen vertrekken bij FC Barcelona. De 37-jarige Lewandowski heeft een aflopend contract bij FC Barcelona en het lijkt er niet op dat hij zijn verbintenis gaat verlengen. Afgelopen weekend kroonde de Pool zich tot landskampioen met FC Barcelona. Na afloop van de titelwedstrijd werd de prijzenpakker geconfronteerd met vragen over zijn toekomst. Heritage Month moet nationale eenheid versterken volgens deelnemers. De presidentiële werkgroep Heritage Month heeft in aanloop naar de eerste editie van Heritage Month Suriname in augustus cultuurdragers, maatschappelijke vertegenwoordigers en jongeren geconsulteerd. De bijeenkomst vond plaats op 11 en maandag 11 en dinsdag 12 mei 2026 in de congreshal. Tijdens de gesprekken werd het belang van het erfgoedmaand breed onder het thema hoe wij hier ook samenkwamen, hoe wij samen verder gaan. Moet de maand bijdragen aan nationale eenheid, gedeelde identiteit en sociale cohesie. Volgens schrijfster en historicus Cynthia McLeod is het initiatief van grote waarde gezien de geschiedenis en diversiteit van Suriname. De zorgsector onder druk. Uitstroom verpleegkundigen baart parlement zorgen. In de DNA is dinsdag tijdens de Nationale Dag van de Verpleging uitgebreid stilgestaan bij de aanhoudende problemen binnen de gezondheidszorg. Hoewel de inzet van verpleegkundigen breed wordt geprezen, lag de nadruk vooral op de moeilijke arbeidsomstandigheden, lage lonen en de groeiende uitstroom van zorgpersoneel naar het buitenland. NDP-parlementariër Silvana Afonsua, zelf verpleegkundige en momenteel de enige vertegenwoordiger uit de beroepsgroep in het parlement, vroeg nadrukkelijk aandacht voor de positie van verpleegkundigen in Suriname.
Volgens haar kampt de sector al jarenlang met knelpunten op het gebied van functiewaardering, salarisstructuren, doorgroeimogelijkheden en erkenning van deskundigheid.